Pietje, goeiemiddag. Diamo, wist er wel, Fanke? Ja, ik ben er weer, hè, Diana. Het is net al heel hoor, met die corona's wel. Nou gaan we weer, zitten we weer eens een slokdown, hè? Zitten we weer eens een slokdown bij, dan komt die variaties, van die varificaties, die komen dan weer heen. Als die eerst die delta-varificaties, die gaan weer in Engeland, dan sturen die in Zuid-Afrika. Nou, ik ga zeggen, het zijn altijd nog in de wereld, zo, dan gaat het versje van Sinterklaas. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer? Nou, zo waaien de corona's van heen en weer. Het is verschrikkelijk. Nee, Ben, ja, hoop je dat het ondanks die corona's toch een mooi week heen hoor. Wie wil je? We gaan een mooi week heen hoor. We hebben nu eens Germbest, de jongste, die woont in Holland, hè? Zeg ik eerst de Veluwe, Nijverdal hebben we best. Ja, Ben, zo mooi. Dan zou je die bij nekkers, die zou je net al daar, dat ze daar waaien vanzelf, hè? Zou die van uw zoutje, die wij in mijn hoeken maken. Best wel leuk. Ja, we kwamen direct, ach, heertjes liet ze Gerrit-Jan kwam op uw huis. Die de Gerrit neemt en een pakken Gerrit en een pakken Janus. Zo, dan hadden ze de boven in kwart en de letters wordt combinationeerd. En dan kom je op Gerrit-Jan. Nou, dat is mooi uitvoeren. Ja, leuk, ja. Nou, zo Gerrit-Jan, die kwam uit school. Wij toen zei ik, hoe gaat het op school leven? Hij zei, goed, Beppe, ik ga het zingen halen. En ik zei, nee, wel leven, als je het zingen had, is dat geweldig. Of net, ja, zei er Beppe. 4 van rekening en 3 van schreeuwen en 3 van taal. Nou, ik denk dat we een kommeling van Gerrit. Ik denk dat die meer morgen nou, maar ja, het zal wel najaartje ben. Nou, je zei, ik ga goed op de vraag wat meester me vreeg. Ik zei, wat dan, ja? Ik zei, het eerst wat die meester die vregen. Nou, noem eens 5 wilde dieren uit Afrika. Nou, zet Gerrie aan 2 olifanten en 3 leeuwen, meester. Nou, het wie net fout, ja, maar toch, hè? Net ben van die vreemde dingen, ben. Als je nou mooi bij de bijwest, en dan ging we weer op hoe zo'n diamo nou ben. Ik zal je vertellen, je had wat sneeuwjaren, hè? Je had misschien wel jet voor de berichten, hè? Dat daarom, aan die kant had je wat sneeuw weer, zeg maar, hè? Nou, en dat liep het dan wel zo mooi, diamo, hè? Toen we de wijk in ben, dat waren wat donker en dan liep het samen stalisch, hè? Ik zei om je heen, ik zei, Sint-Gerda, wat liep dit nostalisch, een beetje donker en dan dat sneeuwvlakken, dat wat in de achter van de auto, hè? Liep het zo mooi, maar ik zei, maar het is wel voorzichtig reden, hè? Leven ben ik nou net zijn, de skaat eruit en je rieden en jij, en dat had die misdrijf verstel. Ik zei hard op, ja, die had er niks meer, hè? En ik zei in de vierde wil ik kort zwaaien en knipperen en al die achter. En de vlaggen, en vier de vraagbeen bij de vlaggen omheen. En, verschrikkelijk. En doet tutteren en zwaaien. Ik zei, wat haast op idee? En om die vraagbeen heen, riet er hem net klem. Ben ik schrok sabot en die man schrok, kijk in die vraagbeen. Hij komt uit die vraagbeen, Gerrit uit de auto, raast Gerrit naar die man. Ik wil u waarschuwen, u verliest uw lading, hoor. En dan komt die kerel nog raar. Nou man, zei er, wij zijn van de gemeente, wij zijn zout aan het strooien. Nou, maar zo in deze kamer die amo, hè, dat is verschrikkelijk. Ja, dat is mijn winkelfij, dat is verschrikkelijk. Ja, hij zei, maar is Gert, hè. Hij bedoelt het goed bij me, altijd met zo'n soort flinke. Nee, ik denk, wat had er nog bij idee met die knipperjachten? Bij zo'n zout aan het strooien, je verliest lading. Nou ja, en dat niet Hollands, ik nog even dat dikke doet, hè. Maar ja, hij bedoelt het goed best. Ja, doe bij sneun dan nog even te eten weg naar zijn restauratie, wist je, ze komen woord nooit. Nee, maar we hebben wel even eten. Ja, we ergens in jaar ben we er even uit wist, net dat kwartier dat we nog kregen, hè. We wonen nog niet alles even eten. Maar ja, als je alles gaat nog 4 woorden tegen, we zijn er maar even bij werden, hè. Maar ja, dan komt er wel achter Gert nooit voortkwam ben, hè. Nee, we komen weer vrij het famke binnen door om zijn QSL-code, hè, nou, ik zei. En daar zoet er u denken, wie ben net coderen? Ik zei, die stelling gewoon onder de kant, je zou kiezen met papiertje, jong. Dus ik zei, dit papiertje en ja, alsjeblieft. Nou, dat we helemaal klaar ben, dat ze met zijn telefoontje, dat hij in de wereld mogelijk, ik snap er helemaal niks van, maar klaar wie win ben. Dat is een hart in fatsoen. Ja, hij zei, kom in fatsoen, maar dan wil je weer in het terug, komt nog op je zaal, dat begint al, hè. Komt nou op je zo, mag ik uw jas? Nou, ik heb je dus zelf een knappe jas. Nee, jongen, hij bedoelt dat er de jas voor die ophangt. Nou, dat kan ik zelf wel zeggen. Nou, dat is toch verschrikkelijk. Maar ja, kleermachine, nu dadelijk een mooi tafeltje met Ruud Oosten gezellig. Ja, we hadden weer zitten zo mooi als wat. Nou, komt over bij de tafel, hè, en begint, ik wist zo zakker wel te stil weer dan, hè, maar ja, hij vat alles zo letterlijk, ben. Komt over bij de tafel en zei er van, binnen jou al geholpen? Oh, dan komt mijn Gerrit en hij zei, nee, is bijke is al geholpen en de kat hek, maar ik net. Ja, och, heerkes. Nou, ik ga mijn schop onder de tafel terug, jongen. Ik zei, die man die bedoelt als ik al hier al in vast had om u eens wat drinken te brengen. Oh, nee, ik zei, hou die nummer even stil. Wie wil graag een glasje bier, alcoholvrij, en ik graag een glasje droge witte wien, maar wel zo weer dat ik hem drinken kan. Dus ik denk dat wie dan voor wat rond daar is, hè?
Nou, je wil er raad van ben. Maar ik ga lekker gleich gewien houden, dan neem hem op. Nou, dat weer de druppel. Ik denk, dan moet er hem stilhouden. Ik weer de druppel. Dan kwam de overweg en dan zei hij, nog eens hetzelfde. Nou, als het Gerrit, die hebben we op. Ik wil nog graag naar je niet in weggaan. Nou, ik zei, nou, toe stil. Als er nog eten te bestellen is, dan doe ik het zelfs wel. Nou, ga ik delen. We gaan lekker eten die avond, ja? Samen mooi, dan hebben we dan een mooi weekend hoor. Ik hoop dat jij ook een mooi weekend hoor. Een mooi weekend hoor. Ik heb een prachtig weekend gehad, ja. Nou, mooi. Ja, lekker 2 dagen vrij hoor, dus Nou, heerlijk. heerlijk ben. Ja, zoals dat er zo mooi fris uit, ik ben, hè? Nou, dank u wel, dank u wel. Ja, zo mooi is wat. Bedankt. En dan heb je les van de coromoes? Nee, ik heb nog geen les van de coromo's. Nee, Nou, nee. gelukkig We hebben juist nog net al slang. Nou, fantastisch. Nee, nou, mooi. Nou ja, ze hebben hier weekend over Axelen bij. Maar dan maakt hem steen, hè? Dan kan je het net bij voort. Maar dat was hem wel mij, hè? Ja, dat is ook wel een beetje zo. Nou, Ja, de rest hem maar te stellen, maar die Gerrit van Nee, mij. ja, maar dat is een schat. Ja, maar ja, je met hem iets in mijn broek zo weer, man, hè? Maar Soemblo, hè, vooral. Ja, dat hopen we. Ja, zeker. Ja, maar ik heen met die beide liedspranken, hè? Ja, komt helemaal goed. En dan Ja. praten we tak een weekend weer even hoor. Dorgen we die amo, dankjewel even. Ontzie, hè? Hoi. Doei!